Hey, en leuk dat je kijkt weer een nieuwe unboxing video van de Kersenbouwers. In deze video behandelen we de MG Gourmet Bakery uit 2021. Waarom is dit huisje nou zo bijzonder? Nou, dat komt omdat dit huisje al eens eerder is uitgebracht. Zoals hier rechts van mij staat, de Twin Sister Gourmet Bakery. Dit huisje komt uit 2012, deze uit 2021. Ze dragen dezelfde naam, maar toch zijn er enkele verschillen. Wat beide huisjes hebben, is dat ze allebei hoekhuisjes zijn. Dit maakt het dus ideaal om in een klein hoekje van je dorp of tegen de muur zo'n huisje neer te zetten. Je creëert dus een dorpje met een echt hoekgebouwtje. Nou, dat hebben ze allebei met elkaar gemeen. Wat zijn dan de verschillen tussen deze twee huisjes? Nou, om dat te begrijpen moeten we in eerste instantie naar de achterkant van de huisjes toe. Bij de Two Sisters Bakery zit het lampje aan de rechterkant. Wat betekent dat de vitrine helaas niet verlicht is. Bij de MG Gourmet Bakery, het huisje uit 2020, hebben ze hier wat beter over nagedacht. Het lampje zit aan de achterkant in het midden, waardoor er aan de voorkant wel licht door de vitrine schijnt. Dit vinden wij natuurlijk een goede toevoeging op het oude huisje. Waar de huisjes nog meer in verschillen, is dat het huisje uit 2012 wat groter is dan het huisje uit 2021. Ook de kleur van de dakpannen is anders. Heb je nou een dorp met veel huisjes met zwarte of donkere dakpannen? Ja, dan zou ik zeggen, neem de MG Gourmet Bakery uit 2021. Ben je wat meer van de Italiaanse stijl? Zou ik zeker gaan voor het huisje uit 2012. Vond je dit een leuke video? Vergeet dan niet even de duim omhoog te doen en te abonneren op ons kanaal. Heb jij nou nog een huisje uit de 2021 collectie die je graag wil zien? Laat het dan hieronder even achter in de comments.